Hij heeft het nooit eerder gedaan, zegt gedebuteerde Jan-Jacob van Dijk. En wat heeft hij nooit eerder gedaan? Een mooie graafmachine bediend. Het is de openingshandeling, de eerste officiële handeling van het project De Aalscholver. Een van de projecten in de Apeldoornse kanaalzone. 250 woningen komen er. Er is veel over te doen geweest. Kan het project door de beugel? Is er sprake van ongeoorloofde staatssteun? Nee, zegt Brussel, het kan door de beugel. En nu is het zover. Ondanks het tekort van 200 miljoen waar de gemeente Apeldoorn zich mee ziet geconfronteerd, gaat het van start. En iedereen wil het weten.